idee is ontstaan eigenlijk door mijn verleden. Ja. Altijd winkels gewerkt. Ja. Ik wou graag iets anders voor een ander publiek. Iets wat er nog niet was, iets wat iets extremer was. Betaalbaar, dat je sneller kan wisselen. Niet meer vasthouden aan de oude standaard. En dat heb ik in Wicked kunnen doen. Ja. En dan ben ik nog steeds heel erg aan het uitbreiden. Het allerleukste als iemand gewoon heel blij naar buiten gaat. Dat iemand gewoon echt denkt, oké, dit is goed. Dan voel ik me het best. Gewoon mensen mooi maken. Het beste uit zichzelf halen. Het beste uit zichzelf. En dat kan ook met kleding. Ja, want heel veel mensen die worden vrolijk van kleding. Ja, dus, gelukkig wel. Gelukkig wel, ja. En ik geen boterham. Nee, precies. Ik denk een moeilijke beslissing, zo wil ik het niet noemen. Ik denk dat de grootste uitdagende beslissing was om het te doen. Ja, want eerst in een enorm pand waar ik nog heel erg in wil groeien. Ja. Maar ik ben heel blij dat ik het gedaan heb. Oké. Ja. Maar dat heeft wel wat slapeloze nachten gehad. Ja. En helemaal op jezelf, want eerst zat je natuurlijk in een familiebedrijf deels, hè, toch? Het was een familiebedrijf. En nu helemaal op jezelf. Ja, maar dat vind ik het minst enge. Oké. Ja. Je vindt het niet eng om onder, nu letterlijk of figuurlijk moedersvleugels eigenlijk... Nee, want dat was ook al daar. Oké. Dus dat is niet, vind ik niet eng. Nee. Privé-werkbalans is bij mij misschien iets minder dan bij anderen. Het hecht heel veel waarde aan mijn privé. En zonder plezier maken kan ik ook niet werken. Nee. Dus dat is op zich... Ik heb wel eens moeite met de balans, maar dat uit zich ook weer in veel creativiteit en andere leuke dingen. Oké. Dus ik heb dat nodig. Ja, je hebt voldoende privé-tijd nodig om zakelijk creatief... Maar niet voldoende privé-tijd, maar ik heb gewoon de uitdagingen nodig. Ik functioneer niet in een standaard flow. Nee. Ik ben iemand van uiterst. Ja? Nieuw aanbod blijven geven. Maar mensen blijven prikkelen. Blijven vernieuwen, maar dan zeg ik als niet-modewereld kennende, maar er komt toch elk jaar komen er 2 nieuwe collecties. Dus dat... Ja, dat klopt. Maar je zult denk ik toch in je winkel ook... natuurlijk heb je de wisselende collecties en is er ieder jaar een nieuwe stijl, een nieuwe trend en alles. Maar je zult toch nieuwe producten moeten blijven aanbieden. Ja. Dus we hebben nu bijvoorbeeld gekozen om er een browbar bij te doen. Dat is een superleuk bedrijf, Pretty Brows. Die is ook bij ons gevestigd. Ze zit ook in Sittard. Dan kun je je wenkbrauwen laten doen. We willen dat uitbreiden met andere visagie of nagels. Dat je gewoon een totaalpakket kan aanbieden. En dat moet snel gaan. En niet op afspraken, en niet te lang en niet te duur. Gewoon leuk. Dus op dat gebied is de modebranche, het is niet meer als vroeger van, ik open een modewinkel, heel zwart-wit gezegd, ik hang wat kleding aan de rekken en dan komen de mensen wel. Je moet meer bieden de dag van vandaag. Dat denk ik. Maar buiten dat ik dat denk, vind ik dat ook leuk om te doen. Want dan blijft het voor jezelf ook heel erg leuk om te doen. Ja, dan wordt het elke dag toch weer anders. Precies. Ja. Is dan het woord... En sowieso werk ik niet met collecties die 2 keer per jaar binnenkomen. We hebben iedere 2 weken nieuwe spullen. En dat is anders dan. Ik heb een aantal merken gevonden die door het jaar heen ook collectie maken. Dus dat is voor mij leuk, voor de klant leuk, voor iedereen. Ik doe social media, Facebook, Instagram. Er wordt nu een website gemaakt. Ik wou daar even ontzettend leuke foto's van maken. Ik ben begonnen aan het eind van het zomerseizoen. Dus dat is een beetje een lastige periode. En nu hebben we heel veel leuk beeldmateriaal, goede teksten, goede dingen. Dus het moet dan wel in 1 keer goed. En dat is nu, die gaat bijna online. Ga je iets met een webshop doen of bewust niet? Nee, ik hou niet van internetshoppen. Ik vind de persoonlijke aandacht heel erg belangrijk. Dat vind ik ook het leuke aan mijn werk. De creativiteit en de persoonlijke aandacht. Als dat weg zou vallen, denk ik niet dat ik dit werk zo leuk zou vinden. Je moet die binding met die mensen hebben. Ik ben al blij dat ik een sms'je kan typen. Verder moet je mij niks vragen van computers. En terwijl er toch veel modezaken omstappen. En je hoort zelfs sommigen zeggen, als mode, die modezaak is omgevallen. Maar die deed ook niks online. Dat klopt. Maar je merkt ook, en dat heb ik ook in de laatste jaren gemerkt op de andere locatie, dat mensen die persoonlijke aandacht heel erg fijn vinden. En in Maastricht hebben we enorm veel toeristen in het weekend. Die mensen die kun je dan helpen.
En natuurlijk zou het fijn zijn als je dan een webshop hebt dat ze daar nog wat op kunnen bestellen. Ja. Maar ik vind het leuker als ze over een half jaar nog een keer terugkomen en Terugkomen. denken, dat Ja. was leuk bij dat Ja. meisje. Ja, het persoonlijke contact, Ja. dat is toch wel, valt ook weer onder die beleving van dat uurtje of die 2 uurtjes shoppen. Precies. Maar Ja. het is een keuze, want er gaat ook ontzettend veel tijd zitten in een webshop. Ik heb het geprobeerd. Ik vond het, ik denk ook dat ik er zelf te weinig tijd in heb gestoken, omdat het me niet ligt. Dus dan zou ik wel iemand voor aan moeten nemen of een paar uur per week voor moeten betalen om dat te doen. Nee, nu nog niet. Misschien in de toekomst. In de toekomst. Ja. Omdat het concept beter aansluit daar? Of omdat Nee, we hier omdat, te traditioneel zijn? Dus Maastricht is nog steeds traditioneel. Ja? En dat is toch moeilijk om dat te veranderen hier. Mhm. Maar juist daar zit de uitdaging om het te doen. Ja, want je hebt ook bewust gekozen om die Maastricht. zaak hier in Maastricht te openen. Ja, ik heb wel overwogen in een jaar om misschien toch in een andere stad te gaan wonen. Maar Maastricht is wel mijn thuis. Ja. Maar ik heb ook heel veel tijd buiten Maastricht nodig om hier te kunnen wonen. Oké. Ja. Wat mis je dan aan Maastricht? Ik mis het sociaal gedrag, vaak openheid van mensen, gewoon gezellig. Dat is hier ook, maar dat is toch hier meer in groepjes, omdat je hier ook opgegroeid bent. Je weet alles. Ja. En je hebt ook vaak, denk ik, energie nodig van andere mensen en andere plekken om hier je ding te kunnen doen.